Welkom bij het programma Gewest Friesland. We hadden erin reportages die uitgestuurd binnen in het nationaal programma van Gewest tot Gewest. NTS, NOS, NPS enzovoort. Zie je dat al jaar. En we praten dan met een van de makkers van dat programma die het zo'n 1968 in het dienst weer van Gewest tot Gewest bij de NOS. Dat is Johan van der Zee. Johan, hoe kwam je hem altijd op je onderwerpen? Die moesten we zelf vinden. En dat meestal kwam dat uit de kranten. Dus ik lees alle Friese kranten. En hoe langer ik te werken, hoe meer ik opbellen was. Het zal wel te vier voortwijzen, maar ik wil je toch even zeggen, dit en dit is bij u zo de hand. Dus op die manier, en we gingen dan één keer in de 14 dagen in de redactievergadering. En er moest ook minimaal maar 3 of 4 voorstellen komen. En dan gingen we de machine al horen. En dan moest het tegen iets bij elkaar passen. En zo waren de besluiten om onderwerpen te maken. Ja, maar in die tijd weer toch zo dat is nou net meer zo, maar dat mensen doen heel graag op televisie wonen. Al de verschrikkelijkste graag. Ja, dat weer iets bijzonders. En we gingen dus een bus, daar stier ik met grote letters van Gewest tot Gewest op. En als wij in het dorp of in de stad kwamen, dan kwamen de mensen alleen naar staan. En die woonden dan heel graag in beeld. Dus eigenlijk ga je toch wel eens mensen bellen en in hun hart gingen ze misschien wel nee ze wel, maar het wie altijd televisie, dan doe je het wel. Dan doe je het wel, ja. Dat is gelukkig verhoren. Dat men dat nou zelf bedenkt. Dat mensen dat zelf, maar dat wie je doet, eigenlijk heel vervelend. Wie bijzonder dat je op televisie kan. Ja. Want ik weet dan wel, wij zien allemaal die Jelve Zaan voor de televisie. Zoonhoorden voor de televisie. Want daar kan wat van Friesland voor. Ja. Wat je in 1974 dien, zo even een beeld van Pieter Sjoerd Gerbrandy in Snits. Ja. Ik ga van de oude strijders, die hadden een soort moeite gehad dat ze dat kregen in Snits. En dat is ik in Snits kwam, want hij kwam daar uit de buurt wij. Maar dan maken ze dat onderwerp al van tevoren, met de makster van dat beeld. Ja, maar ja, wat maakt ooit maar zo'n beeld? Ik bedoel, dat is een stil ding. En ik heb begrepen dat ik hier wist van tevoren, dat ik hier dus altijd wel van tevoren naar alle plakken dat komen zoen. Een bijzondere vrouw die dat die. Van hoe heet het? Van Everdingen? Ja, Maria van Everdingen. Ja. Ik herinner me nog dat zij. Ze vond miggen, want ze hier vogeltjes. En op een geweldige manier wisten die miggen te vinden. Nou, maar een wel bijzondere vrouw die ook rustig met Gerbrandy aan de gang weer. Dus dat liep mij dan aardiger dan alleen de ontbleting van het beeld. En de verhalen die iedereen wel wist over Gerbrandy, dat het zo'n geweldige man wie is. Dus, Zet eens even naar het verhaal van Maria van Everdingen hoe ze het beeld van Pieter Sjoerd Gerbrandy ter stand bracht. Wat bent u nu aan het doen? Nou, je zou kunnen zeggen dat ik het skelet aan het aankleden ben. Ik ben dus bezig met een laag was op de kern van de figuur aan te brengen. En daarbij modelleer ik dus nog niet. Het is voorlopig alleen nog maar een bekleden van de kern. Dat komt in tweede instantie. Wat gebeurt daar nou verder mee met die kern en met... Nou ja, als ik dus die kern bekleed heb, dan kan ik dus echt verder gaan boetseren. En tenslotte, als die klaar is, gaat hij zo als wasfiguur naar de bronschieterij. En dan wordt die hoogstens 1 of 2 keer doorgezaagd. En
dan wordt hij afgegoten. Als zo'n beeld nu bij de bronsschieter vandaan komt, hoe reageert u daar dan op? Is het dan voor u ook een nieuw ding? Of weet u dat dan al lang? Ja, dat hangt er dus verschrikkelijk van af. Het gekke is dat ik dus dit soort werk niet eerder gedaan heb. Alles wat ik tot nu toe gemaakt heb, dat waren beelden die ik zelf bedacht had. Figuren die ik zelf bedacht had en waar ik geen modellen bij gebruikt heb. En dit is dus een figuur, een bestaande figuur. En ik weet dus niet hoe ik daarop reageren zal. Het is hoogstens zo dat op het moment dat je het atelier verlaat, dan lijkt het natuurlijk al heel veel op het bronzen beeld. Alleen dan wordt het dus, nu ga ik het in die lichte was maken. Meestal werk ik in een donkere was. En in die donkere was ziet het er al haast uit alsof het brons is. Dus dan kun je bij benadering al het totale beeld duidelijk voor je zien. Maar dan werkt het ook weer heel anders als het dan buiten komt te staan. Dat is namelijk het grote punt. Het punt is eigenlijk of als het eenmaal buiten staat, of je dan zegt, ja, dit is het. Wat ik me voorgesteld heb. Het moet er komen, absoluut. En het komt er ook onherroepelijk. Omdat u een bewonderaar bent? Ja, niet alleen een bewonderaar, maar omdat ik ook het idee heb, deze man die heeft daar volkomen recht op. We zijn natuurlijk alleen voor één ding bang, dat het geen zaak wordt van één kant die hem heeft bewonderd, maar hij verdient de bewondering van ons hele volk. Stelt u nu artistieke eisen als comité? Nee. Heel reële eisen. We hebben gezegd, Gerbrandy was Gerbrandy en wij willen niet anders dan de echte Gerbrandy. Dus geen karikatuur? Geen karikatuur, helemaal niet. Maar ook geen persoonlijke gedachten eigenlijk. Zij heeft natuurlijk haar persoonlijke gedachten daar wel over. Maar wij willen niet hebben dat zij zegt, ik zie hem alleen maar zo. En zo moet hij worden. Dat is mijn gedachte. Nee, wij willen de echte Gerbrandy. Ieder die hier komt en die hem gekend heeft. Of nog kent uit foto's. Die moet zeggen, ja, dat is Gerbrandy en niemand anders. Heeft u Gerbrandy ooit ontmoet? Nee, ik kan me zelfs niet herinneren dat ik hem, zal maar zeggen, op straat heb zien lopen. Hoewel ik wel in Amsterdam was in de tijd van de meidagen. Maar ik geloof niet dat ik ben gaan kijken. Het was allemaal te veel in die dagen. En dat zou dus de kans geweest zijn. En later dus eigenlijk ook niet. Ik ben vrij snel daarna naar het buitenland gegaan. Maar ik heb dus ik had een voorstelling van hem door het boek van Verder Schuren, waar hij van zijn ontmoeting vertelt in de snekertijd met Gerbrandy. En in een conflict situatie eigenlijk. En dat beschrijft hij zo levendig dat ik zag een heel pittig mannetje voor me. Ik had hem ook inderdaad vrij klein in mijn gedachten. Toen ik tenslotte de foto's te zien kreeg, toen viel het me op dat hij zo imposant is. Ook al is hij dus een kleine figuur. En ik ben dus het eerst gegaan naar professor de Jong, naar een oorlogsdocumentatie in Amsterdam. En daar heb ik vrij veel materiaal gekregen. Die heeft ook veel kunnen vertellen van zijn eigen ontmoetingen. Hij was gelijk met hem niet in Londen. En daar heb ik dus erg veel aan gehad en van de familie. Dus dat waren mijn eigenlijk de eerste indrukken, de verhalen die ik van hen kreeg en het materiaal en de foto's en zo. En toen ben ik me dus thuis daarin gaan verdiepen, heb schetsen gemaakt van zijn hoofd. Stond u nou blanco tegenover deze figuur? Nou ja, blanco, nee. Zoals ik hem dus heb leren kennen, is het een man die niet alleen onverzettelijk was, maar die vanuit zijn geloof leefde. Hè? En daar herken ik dus iets van. Dat ken ik dus ook. En hoewel hij, ik bedoel, in eerste instantie, ik zou nooit op het idee gekomen zijn om, ik zou maar zeggen, mee aan te melden om dit te maken. Maar toen ik dus eenmaal daarvoor stond en me erin ging verdiepen, dan begin je dus wel je in te leven. En ik zeg altijd, dan herken je dus wel iets van wat ik zelf ook gekend heb. U bent pacifiste. Hij is een man die nogal, die je toch associeert met oorlog, met gebruik van wapens. Ja. En ik kan me voorstellen dat dat een conflict geeft.
Ja, ik zeg al, dat is dus een kant die... ik zou me voor kunnen stellen dat als we elkaar ontmoet hadden... dat we het niet zo gauw met elkaar eens zouden zijn. Dat zeg ik ook. Maar wat ik dus respecteer en wat ik begrijp van hem... dat is dus dat onverzettelijk staan vanuit het geloof. Ik zeg al, dat heb ik zelf gekend, dat ken ik. En dat zou je kunnen zeggen, dat is de enige kant waar we verwant zijn. Hoewel het bij mij heel anders, een heel andere richting... De consequenties die ik vanuit mijn geloof trek zijn anders dan zijn consequenties. Maar ik ben niet alleen pacifist, ik ben kweker. Dus, maar ik trek ze dus ook heel ver. En dat doet hij ook. Dus ik bedoel, dat zijn de dingen die mij het gevoel geven... ja, ik begrijp iets van zijn houding, ik begrijp iets van zijn wezen... Hoewel hij verder, ja, ik zeg al, als ik hem ontmoeten zou... dan zou ik misschien wel moeite met hem hebben. Nou moet u een beeld van hem maken. En u mag daar niet uw eigen interpretatie aan geven. Is dat niet erg moeilijk? Ja, het is natuurlijk inderdaad moeilijk om je eigen visie uit te schakelen. Ik geloof zelfs dat het niet helemaal mogelijk is. Ik bedoel, er blijft altijd een stuk subjectief kijken. Hè? Maar je moet wel... altijd, als je je in een figuur gaat inleven, een stap terug doen, jezelf een beetje uitschakelen, helemaal in de huid van die ander kruipen. Hè? En dan proberen het meest wezenlijke uit te drukken. Dus in zekere zin moet je jezelf op tweede plan hebben. Maar je kunt niet vermijden dat je het beeld wat je voor ogen krijgt, is jouw beeld. Hè? Dus helemaal uit te schakelen is het niet. Het blijft ik zou zeggen, niet een typische artistieke visie of zo, maar het blijft een persoonlijk ontmoeten. Maria van Everdingen, over het beeld van Pieter Sjoerd gebrand uit 1974. Het is een periode letter der in Snits te lanen kan. Koningin had het nog ontbleten. En je kent het alle dagen der nog Sjen. Wat je net meer Sjen kennen is een Japanner die hier in Friesland wie in 1989. En die leerde Fries. Ja, die kon al een beetje Fries. Ja. Die hier het Fries bestudeerde, die maar Engels begon, die ook weer maar het Fries in aanraking kwam. Dat vond hij mooi en daar had hij ook echt al een boekje over. En die kwam naar Friesland, naar de academie. En dat ligt mij aardig om dat jaren en Sjen te letten. Alleen, ja, daar zit je wel maar er is dan een man en daar kun je een peteerke mee ha. Maar in dezelfde tijd weer er in jouw een opvoering van het stuk Goddo-ding. Dat je over een strijd van een lidsvolkje, het zijn de oerheerskers, dat we toch een groep in Wales waar dat die in. En dat is in Friesland opgevierd en in Wales, de minderheidsvolken en zo. En daarin weer die strijders in de ijshal in de Oud en die roen langzaam maar zeker vol wetter. En er weer zangstekken en dan moest het publiek dus echt vlechtje. En die acteurs, letterlijk, ja. En die acteurs die sloegen dan met grutters knuppels op auto's en die een christelijk felle, agressieve vertoning. En ik denk, als die man daar nou eens mij, de directeur van de Friese Academie, heen gaat, dan hebben we een oorletaal en er winnen Friese fragmenten zitten erin. Friese voordrachten. Dus we gaan hem daarheen helpen. Dan komt er direct nog wat in en dan gebeurde er ook wat. Maar hij vond er niet aan en de directeur van de Friese Academie vond er echt niet aan. Dus zij winnen al gauw voort. Ze hoeven net met de vlecht zien op een zonnestekken. Maar er zitten wel wat fragmentjes van in de reportage. Ja, maar ze zorgen er vrij nu. Let eerst maar even zien trouwens over die reportage uit 1989. Zwiegend, Suiberian Tinkatai. 300 vochten onder bevel. Aqueti el, Tawelwi. Dat zal geen vijandschap blijven tussen mij en jou. Gwell kuneda thi arwau te holly. Ik kan jou met een priesje in een lied. Het heldendicht dat Goddesin is, dat is dus de werjefte van de slag van het Britse volk de Goddesin tegen de Engelse bevolking, het Engelse volk wat uit het zuiden opkringt naar het noorden daar. En
er wordt in beschreven de slag die dat Britse volk verliest. En het is ons ook een lied waarin de heldhaftigheid van die Lietse stam bezongen wordt. Ja, alles wat jou... Boersma, die Godothin in het Fries vertaalde, werkt bij de Friese Academie aan het Friese woordenboek. Professor Kodama was daar veel bezig. Die ken Buurstelanen, dus die bij jouw uitspraken... Dus Kodama, praat u al Fries? Ja, een beetje. Het is te slim Fries te praten. Maar kun je het goed verstaan? Ja. En lezen? Ja, goed. En goed lezen. Ja. En waar ben je nou mee dwaande? Ja. どうして先生はフリージア語を勉強しますか？フリージア語は英語に最も近い言葉です。それでぜひフリージア語と英語を比較したいと思っています。そうですか。いつ先生は初めてフリージア語を勉強しましたか？そうですね。初めてフリージア語に興味を持ったのは今から約37、8年ぐらい前だと思います。しかし日本ではあまり資料がフリージア語についての資料がないもんですからただ関心で今までずっと来ましたけども2年前からいろいろと資料を集めましてフリージア語の勉強を本格的にやるようになりました。Beschreeuwt de strijd en het verlies van een liedvolk in de opkomende heerser. Nou, Friesland is ook een liedvolk wat ons heel tijd verder voordrukt is in de rit van de tijd. En in die zin is het dus wel van toepassing en ik heel goed dat het hier in Friesland spelen wordt, eerder als in bijvoorbeeld Amsterdam of zo. Want Friesland is tenslotte ook een gebied met een minderheidstaal. In de EEG zijn maar liefst 34 van die minderheidstalen. Met het oog op 1992 wordt daar studie van gemaakt. De Friese Academie speelt bij dit zogenaamde Mercator-project een belangrijke rol. Professor Kodama is geïnteresseerd. Binnen Mercator had op het ogenblik de Friese Academie de taak van coördinator. Daar is ze vanwege door de Europese Commissie, die een deel van de financiering voor haar rekken neemt. Hij is het onder het ministerie van ONW, de ECF, de Europese Culturele Stichting en de provincie. Wij hopen in de toekomst deze rol houden te kennen, maar daarna is het onderzoek te doen naar minderheidstalen. Waar wij en hier wat Lien al mee begonnen binnen. We hopen dat toch op grotere schaal en vergelijkend in het Europees onderzoek te doen. 特に変わったのは少数言語であってもまた多数言語であってもいわゆるその数によって人を区別するあるいは国民を区別するということはヒューマニティという立場から良くないことだと思うんです。In Brussel hier de boer in Pierre Wenten. In de arbeider benen derweg. Dat zowat moesten delen, uten terug holis hinne. Maar ook via derweg net te verstrikken. 先生はこの文章をわかりますか？わかります。この言葉例えば何と言いますか？ベネですか？ベネ。これはどこそこに住んでいるという意味です。
Ik wen je. Ik wen je. Ik wen je. Ik. Do wenst. Wenest hij. Hij wenet. Sensei wa wakarimasu ka? Je verstaan het Fries? Nee, het is very tige slim. Tige slim. Ja. Sensei wa had zo niet zoiets ichiban taisetsu mondai wa dou desu ka? そうですね。フリジア語で一番難しいのはブレイキングという現象もありますけども。In het Frans spraken de brekking van woorden is lastig. Dat we bij kore desu ne. Kore wa hanashite kudasai. Vlieren. Vlieren. Dus die brekkingsverschijnsels in het Fries zijn tige lastig. Sensei wa 30年前、フリージ語を勉強した話しましたね。はい、どうして先生は今話せませんか？それは日本ではフリジア語を話せる人はまずいないということです。つまり話す機会が全然ありません。Ze voelen aan in volsluine inrediges. Byr ei hoedel, hier ei hoed ar ei karant. Haar leven weer kwad. Lang het verdriet van de sibben. Saith gemeint o loigrus, alla dassant. Van de Engelsken deden ze zo'n keer haar eigen taal. O gyfrysedd, gwragedd gwyddw a wneithant. Terug haar vjochtje maken ze vrouwje ta widow. Llawer mam a'i deiger ar ei hamrant. Alia memmen, mijn trien op het eeglid. Een mooie reportage over een Japanner die het Fries kleert. Wie dat bijzonder? Waar die man op een voetstuk zet of zei het? Nou, nee, want zij bloten nog wat binnen de moorden van het kolonhoes. Ze kwamen net zo bot maar naar boeten. Tenminste had ik me dat woord in zin brengen kunnen. Ik ben letterlijk nog een Rus tjenkom die het echt Fries praat in Petersburg. Oh? Ja, een Rus en die kon samen een stukje Fries praten. Maar waarom keer een soort mensen gewoon een nieuwe rarigheid? Ja, maar die vonden die taal echt mooi. En dat was natuurlijk wel ook rustig zijn van... Ja, die ben met Fries in contact komen en die vonden dat zo'n mooie taal. Ja. Dus daar ben ze betrokken in. Wat had die Japaner letter met die? Weet we dat? Dat weet ik niet. Nee, weet ik niet. Nee. Dat is bij een soort dingen zijn reportages van geweest. We zullen er tak en weekend nog volle meer van.